maar benieuwd wat een heitrak is. Eerst even stoes, want de brand leeg. Een goedemiddag. Heren. Henk. Bas, programma Ken ik. onderweg. Ken ik. Oh, oké. Ik wou me gaan vragen wat een heitrak is. En een heitrak, Ja, een heitrak. dat is een buurtschap in Neerkant. En dus mijn vader geboren. Ah. En hier stond vroeger een houten huisje. Hier stond mijn oude koes, van mijn ouders. Ja. Mijn vader, de oude koes stond daar. En hier heeft mijn oom ooit een houten huisje gebouwd gehad. En toen heeft mijn vader dat overgenomen en heeft dat verbouwd. En toen wou hij dat een naam geven. En toen zei hij de heitrak, daar is hij geboren eigenlijk. Oké. Mijn opa die kwam van Heerwal van Horst. Maar is toen naar Neerkant in die buurt in de Piel gaan werken, dat ik weet. En toen heeft hij zijn vrouw leren kennen en zo is dat gekomen. Dus daar komt een heitrak vandaan. En, want de neerkant, dan zien we net over de provincie. Ja, hè, dat bij klopt. Meijel. Ja. En wie is er dan uiteindelijk hier terechtgekomen? Opa is hier terecht. Ja, dat is een heel verhaal. Dat moet ik even voor mezelf ook even goed nadenken. Opa is hier in Horst geboren, wat ik weet. Is er ook getrouwd voor de eerste keer. En toen is zijn vrouw, volgens mij, toen in het kraambed gestorven met het kindje. Oh. Toen is die, ja goed, de geschiedenis daarachter weet ik dan niet helemaal precies. Maar, en ik weet dat hij ja, toen kennis heeft gekregen met oma die uit de Neerkant kwam. En door je dan ook in de Piel gewerkt, had je ook een tijdje in Asten gewoond volgens mij. En toen is ze uiteindelijk wel hier naar de Bosstraat gekomen om te gewoon ontginnen. Want ik weet, dit is allemaal mensen wat hier woont. Dus over de straat dat stuk tot en met, zeg maar, hier hebben ze toen ontgonnen. En dat wordt toen de hei. Hier is eigenlijk de hei, noemen ze dat. Dat is de wilde buurt. Zeven cafés op weet wel allemaal mensen die een oud huis hadden, die daar gewoon en ook in de huiskamer een klein café Ja, hadden. zo ging dat vroeger. Ja, zo ging dat, ja. Dus daar komt dat hier vandaan. Dat noemden ze ook de hei, dat was een beetje de wilde buurt. Maar bij Jochtoes was geen café? Bij ons toe, bij mijn opa toe? Ja? Nee. Nee, Maar oké. ik weet wel dat van opa zeggen dat hier altijd wel cafés waren, ja. Maar dat heb je helemaal meegemaakt, dat hier nog een café wordt? Nee. De enigste wat Hotel Subanof noemden we dat altijd, de kroeg aan het spoorwegovergang. Dat was een kroeg van, dat was eigenlijk zo'n oude kroeg nog, waar twee andere mensen in zaten die door hun kroeg hadden. En daar wordt op zondagmorgen naar de hoogmis wordt er pilsje gedronken. Dus dat is, daardoor komt de heitrak vandaan. Dus. Mooie verhalen van vroeger. Ja. De Ja, bil- goed, die ik ook heb gehuurd van opa en van mijn vader Ja, natuurlijk. nee, maar zo ging het al nog veel langer geleden. Verhalen die blijven leven als ze Ja. doorverteld weer. Hè? Ja, maar dat is klopt, ook, niet verteld. dat is denk ik ook geschiedenis. Ja. Hè? De geschiedenis hoort erin, Ja. dat blijft erin, wat vertelt. Dus dit vind ik ook een klein beetje geschiedenis eigenlijk. mooi. Ja, hetzelfde als, mijn bordje staat niet op ik bijvoorbeeld, Ja, Lotte. van Noorwegen. Ja, want dat was, door was ik vanzelf wel bij uitgekomen. Maar Ik heb wat roots in Noorwegen in de zin van, mijn eerste vrouw, mijn ex, ja, die kwam van Noorwegen. Die waren met een, haar vader was Nederlander en haar moeder was Noors. ja. En die is naar Nederland toegekomen en zo is dat. Zo ben ik heb in Amsterdam gewerkt in het ziekenhuis als verpleegkundige. Daar heb ik mijn ex leren kennen en die had Noorse roots. Dus van in die tijd komen we even regelmatig in Noorwegen. En zo ben ik is dat eigenlijk blijven groeien. Ben ik door
een tijdje geweest. En ik kom er nog elke keer hoor, want we hebben er nu eens een keer waar we jaar naartoe gaan. Dus, En dat is met ook huidige partner? met mijn huidige partner, ja, met mijn huidige partner. Dus je ziet toch wel op de een of andere manier besmet met het Scandinavische Ja, virus? dit is altijd een beetje naar stoes komen geweest voor mij. Dus ik heb er, ja, er is wat familie, er zit nog ex-familie zit er ook nog, waar ik nog altijd weer mijn band mee heb en waar ik ook nog regelmatig contact via Facebook en leuk. wat we ook met FaceTimen. En we hebben ook soort contact en zo houden we dat ook nog wel wat in stand. En mijn dochter die nog natuurlijk ook banden heeft nog met familie door, met neefjes en nichtjes. Dus dat blijft wel allemaal wat in stand gooien. Ja. Want ga je ook samen kinderen? Wij hebben samen één dochter, ja. Okay. Samen één dochter. Het is ook een Noorse naam? Lin. Nee, dus dat is niks Noors. Nee. Nee. Spreek je ook een woordje Noors? Nee, ik versta je het redelijk. Oh. Nou, nee, snakken Noorske zeggen ze dan. Nee, ik spreek geen Noors. Oké. Ik ken volgens mij is jem, H-J-E-M, Ja. is volgens mij het Noorse woord voor toes. Toes, ja. Hebben we ooit in Gennep volgens mij, er hong een groot bord jem. Ja, Toes dat is, boven de deur. En dat was toen de trek. Maar ja, als ze niet van Noorwegen helst, dan strolt ze dat niet op die manier uit. Nee, maar dus ook, ik zeg het is een beetje als ik Oslo binnenkom met een boot, dan is het altijd een beetje toeskomen. Zo van, dan denk ik zo wel, ik ben limbo in hart en nieren, maar het is ook wel een beetje, als ik Sunnendalen, waar we daar komen, als ik toch kom, dan vind ik altijd iets van, wow, dit is, er is toch veel tijd, er zit geschiedenis. Ja, dus je woont ook naar familie. Goed toch. Dus een of 2 of 3 hoofdstukken van die leven. Ik denk wel een hele grote. Vanaf 75 tot nu. Ik ben 75 in Amsterdam gaan studeren. Dikke 50 jaar. Ja, tot 80 heb ik daar gewerkt in Amsterdam. En daarna ben ik in Venray in de psychiatrie gaan werken. En in het ziekenhuis even. En nu werk ik nog steeds. Ik ben nu gepensioneerd. Maar ik flex nog een beetje. Dus in verband met veel tekort en nou tekort aan personeel. En nu doe ik op oproepbasis. Als ze dan hoop, bellen ze me en zeggen ze van heb je nog tijd en zin om te komen ouwe. En dan kom ik. Dan ga ik er naartoe. Ja. Hoorde ik nou dat je het woord ouwe gebruikt? Ja, dan ouwe zeggen ze tegen me. Dan ouwe zeggen ze ouwe. En in welke branche is dat dan binnen de... acute zorg van de GGZ, van de psychiatrie. Okay. In de Venlo, de acute opnameafdeling. Okay. En een detoxafdeling, dat is voor verslaving. Is dit nou niet wat ze eerste paas noemden? Ja, dat was vroeger paas, maar dat is al, dat is vergaande glorie. Maar dat leed wel neven aan het Figurie vast, hè? Ja, anders van Vincent van Gogh is dat. Daar is dat een onderdeel van. Ja. Dus daar werk ik. Dus dan daar heb ik 40 jaar gewerkt. Dan werd je wel eens dukker opgetrommeld als er stront aan de knikker is? Ja, dus... Het is gewoon een hectische afdeling met drukke periodes en minder drukke periodes. Ja. En natuurlijk heeft te maken met mensen die erg in de war zijn, die erg depressief zijn, of mensen die van straat komen en door heel ernstig in de war terechtkomen. Nou ziet je een expert op dat gebied, want je hebt er tientallen jaren ervaring in. Ik denk dat de meeste mensen wel in de gaten hebben dat binnen de GGZ de druk enorm toeneemt. Dat ze steeds meer, noemen ze dat, mensen met verwacht gedrag op straat dat is een deal, dat is een heel klein deel. Dat is maar een heel klein deel. Maar is dat een probleem wat steeds groter wordt binnen de GGZ? Omdat mensen steeds... Mijn ervaring is wel dat het wel steeds groter wordt, ja. Kijk, wat je hier ook ziet is arbeidsmigranten. Ja, geen werk, geen dak boven het hoofd. Ja, dat is natuurlijk verschrikkelijk. Ja. De mensen die dan hun leed en vertier gaan zoeken in de alcohol en daardoor steeds verder van het spoor raken. Ik kreeg kaart, jongens. Kom even binnen, zou ik zeggen. Je bent welkom, dus... Al dus de man die Noorse temperaturen gewend is. Ja, dat vind ik ook ook meteen. Grapje. Oh, Liz, je nog te doen, Dirk? Mijn kleinkinderen. Die zijn geabonneerd op Donald Duck. Of wij zijn geabonneerd. Mij heeft dat gedaan, mijn partner. En die jongen die zien daar
hartstikke verwend. Nou, dus die vinden dat Ja, geweldig. vond ik vroeger ook al. Ja, ja. Hey, heb je iets met kunst? Ja, Dat is goed te zien. Is dat de Dalai Lama door? dat is de Dalai Lama. Dat is, ik heb veel gereisd. Ja, er zit nog een verhaal. Nog een ander verhaal. Ja. Na mijn scheiding ben ik voor de tweede keer getrouwd met Gerlie. En Gerlie kwam uit Heur. En die is 14 jaar geleden overleden. Hij kanker. Ja. Dus, met Gerlie samen deden we, Gerlie was ontwerpster die voor kunst, voor mode, stoffen, hoe heet het? Patronen? Patronen, die maakte, nou goed hier, ik heb een paar dingen van de hangen. Ik weet dat, dit zijn bijvoorbeeld ontwerpen van haar die ze voor tasjes gemaakt heeft. En kleurdescens, die en die. En deze heeft ze ook gemaakt, deze twee. En eens even kijken.